Lieve mensen, ik ben Boyke. Welkom back to a new adventure with Boyke. Vandaag gaan we iets primeurs maken op mijn YouTube kanaal. Ik heb het nog nooit gekookt. Wat ik vandaag ga maken is lamsvlees. Ik had het eigenlijk gewild, lamsvlees op de chulha, maar het weer is niet zo lekker hier. Het waait een beetje hard. Ja, en ik ben bang dat ik dan de chulha uitgaat. Dus vandaar dat ik het gewoon binnen ga maken. Als het niet zo waait, dan ga ik zeker buiten maken op de chulha. Maar vandaag lekker lamsvlees in masala. Ja, zoals je dus bij de toko gewend bent. Ja, de Hindoestaanse toko's. Ja, lamsvlees in masala op Adventure with Boyke. Oké dan, hop on and let's go on this cooking adventure. Wat hebben we nodig? Ik heb alvast 2 middelgrote uien gesnipperd. We gaan even wat makkelijk maken natuurlijk voor onszelf. Heb ik hier knoflookpasta. Hier hebben we natuurlijk gemberpasta. En natuurlijk kippenblok. Vorige keer heb ik ik heb niet goed gekeken. Het is een bouillonblok van visextracten gemaakt. Maar deze keer gewoon van kip, hé. Kijk maar. Natuurlijk zwarte peper. Gemalen koriander. Natuurlijk niet te vergeten masala. En dit keer heb ik van Nandan gebruikt. Dus ik dacht van laat ik dat even proberen. Masala van Nandan. Kijken hoe dat smaakt. En natuurlijk een rode peper. En natuurlijk lamsvlees. Ik heb 1,5 bout lamsbout gekocht. En die heb ik in stukjes gesneden. En natuurlijk gewassen in azijn en in bloem. Want in Suriname wassen ze zo eenmaal. Hè, in azijn en in bloem. En dat doen ze gewoon puur om die lala van de lams weg. Hè, dat geur, dat dringende geur van lams weg te halen. Ja, dus vandaar. En natuurlijk zout naar smaak. Hè, zout en peper naar smaak. Pittig je wilt en hoe tjatak je wilt. Dus vandaar. En mocht ik iets vergeten zijn, dan zal ik het in de videobeschrijving erbij zetten. Maar ik denk dat we heel ver moeten komen met dit. Ja. Eigenlijk voordat ik begin om de olie in de pan te doen, dan ga ik eerst de masala, de pasta van de masala, de masala ga ik klaarmaken. Dus wat ik neem is een grote eetlepel. 1, 2. Nou, ongeveer 1,5 kilo is hij dan. Ja, dus dan is 2 eetlepelen weer dan zat. Ja. En wat ik dus dan bij doe, ja, is water. En dan gaan we roeren. En dan gaan we eerst de masala pasta klaarmaken. Ja. En probeer het maar. Echt, dit geeft een heel andere smaak dan wat je dus in de pan kookt. Zie je? Nou, het is een beetje een dikke pasta is het geworden eigenlijk. Een dikke vloeibaar pasta is het geworden. Nou, dat moet je hebben. Nou, dus dat is dan je masala paste. Oké, en dan beginnen we nu eerst met de flame on. En natuurlijk kook ik met zonnebloemolie. Ja. En voor 2 middelgrote uien, ja, doe ik toch een grote scheplepel. Zonnebloemolie. Nou oké, dan doen we nu uien erin. Laat de uien goed bakken. Ja. En dan gaan we nu de knoflookpasta erbij doen, de garlic paste. Ongeveer 1,5 theelepel. En dan doen we ook natuurlijk bij ginger paste. En daar doen we gewoon 1 theelepel van. Want anders gaan ginger een beetje, gember een beetje overheersen. En dat willen we niet. Ja. En echt mensen, de knoflook, uien en de gember, die hebben al een lekker frisse smaak. En
En laat alles maar eventjes goed bruin bakken. Doe het vuurtje even iets hoger. En dan doen we het vuurtje nu op het laagst. En dan doen we de pasta, de masala pasta doen we dan in. Ja. En gewoon van 2 volle eetlepels. En ik heb ook nog een beetje water bij gezet. Ja, of bij gedaan. En dan, ja. En dan gaan we dit ook even pakken. En je moet zorgen dat het masala niet verbrandt, want dan krijg je een bitter smaak. Ja, dat moet je altijd voorkomen. Dus blijven roeren. Nou, als het water een beetje verdampt is, die op een laag vuurtje. En dit is het lamsvlees en die gaan we dus dan bij doen. Nou, dan zie je dat al gauw dat dit masala niet echt sterk van kleur is. Maar daar gaan we zo meteen veranderingen inbrengen. Met wat kneepjes van Boyke. De magieblokken die kan je alvast bij doen. De peper kan je ook bij doen. En dan doen we een beetje zwarte peper erbij. En dit mensen, echt waar, gemalen koriander. Lamsvlees en koriander is dan echt waar een match made in heaven. Probeer het uit, je zal er echt versteld van zijn. En ik doe nog een gele pepertje erbij. Want ik wil hem echt een beetje tita hebben. Ja. Dus een beetje heet. En lamsvlees moet je ook een beetje heet hebben, mensen. Ja. Als het een beetje flauw is, ja, dan is het niet zo lekker toch. Je weet. En dan laat je dit nu op een laag vuurtje. Ja. Nou, dan, we gaan eerst ons best doen, mensen, om het vocht van de lams te verbranden. Ja, want niet meteen de deksel opzetten, want de lams geeft vocht uit. En die moet je echt verbranden en dan pas kan je nieuwe water bij doen, hè? Heet water, om het verder te koken. Maar eerst moet het vocht van het lamsvlees eruit. Ja. Nou mensen, kijk. We zijn nu lekker het vocht van de lamsvlees aan het verbranden. Ik heb er 2 pepers in gezet, een rode en een gele. Ja, dus dat belooft wel wat. Ja mensen, intussen heb ik ook wat warm water in de ketel gezet. Ja. Nou ziet u mensen, het water is verdampt. En hij heeft ook een andere kleur gekregen. Ziet u dat?
En die gele, ja, maak ik een beetje open. Voor de Madame Jeanette smaak. Nou, en dan doen we een beetje water bij. En dan doen we nu de deksel op. Ja. En dat laten we dus nu op een laag vuurtje koken. Ja. Kijk maar, laag vuurtje. Ziet u? Ja. We zijn nu even wat verder. Ja, we gaan even kijken. En wow! Zo. Volgens mij is hij zo goed als gaar. Ziet u? Ja. Laat ik even een beetje proeven. Ja, of alles goed is. Gaan we even proeven. Hij is lekker. Zo. Zoals het hoort. Ik heb hem ongeveer 3 kwartier laten sudderen op een laag vuur. En hij is goed gaar, mensen. Hij is echt goed gaar. En voor mij is het klaar zo, hoor. Echt. Lamsvlees in masala. Ziet het er lekker uit of niet, mensen? Ja, toch? Heerlijk. Ik heb 2 pepers ingezet. Ja. En hij is lekker. Ja, tjatak batak. Ja, heerlijk. Oh ja, wil je nog meer van je masala gerechten zien? Laat me even weten in de comments. Dan ga ik nog meer maken. Nog meer masala gerechten. Ja, ja. Dit gerecht heb ik gemaakt met masala van London. En verder niks bij. Ja, zwarte peper en koriander. En verder niks meer bijgezet. Ja. Nou, mensen, ik hoop dat jullie dat zelf ook zo lekker gaan eten. Want ik ga zo meteen wel lekker smullen. Dus, niet te vergeten op te abonneren. En don't forget, like en subscribe. Until next time. Bye bye.